Wat vinden jullie van de nieuwe baard van Arno Vermeulen? Is het, ja, het is, okay. Ja, het is een prinsjesbaard. Wel, hè? Ja. Of een koningbaard. Maar het is plotseling in, hè? Ook John van der Brom. John van der Brom, ja, ook baard. Die had ook een baard, ja. Dus het is, onze koning is echt een trendsetter. Maar ja. Baard of geen baard, Arno is wel heel stellig, toch? Ja, ja, Arno weet alles beter. Dat, ja. Maar dat is hij al 30 jaar, 40 jaar. Hoe oud is hij? Die is veel ouder, trouwens. Hij is een stuk ouder. Ja. Hij gaat richting de 60, het is altijd, het is zwart of wit. Het is, alles is stellig dat hij het zeker weet. En hij zit er best vaak naast. Hij zit best vaak naast, Arno. Hij is wel iets voorzichtig geworden nu hij ook met Theo Jansen zit en met Rafa van der Vaart. Is hij toch een beetje... Nou, dat programma is wel een stuk leuker nu met die nieuwe jongen die dat presenteert. Van der Vaart en Theo hebben het helemaal opgesleurd. Ja, nu nog een beetje publiek erbij, bandje erbij, je bent klaar. Ja. Maar ze moeten die man niet weghalen natuurlijk. Nou, nee, hij niet, maar ze neem zijn broer. Kun je het verrot? Ja. We maken het uit. En dan zet je Esja de zus aan de bar. Ja. En je zet wat publiek neer. Nou, dan hebben ze een echt programma. Ja. Want nu, het is wel altijd doods. Ja, ja. Het is doods, weet je wel. Je kan de beste grap maken. Er is geen hond die lacht. Nee. En ik vind die Sjoerd als presentator het goed doen. De Sjoerd is prima. Ja. En ik heb de indruk dat Sjoerd het zelf ook wel vindt. Ja. Ja. Nou ja, er komt natuurlijk een moment dat hij er echt in gaat geloven, Sjoerd. Nou ja, ik had vanochtend even contact met Tom Egbers. Maar die komt één deze week komt hij weer terug. Het gaat een stuk beter. Gaat het goed met de gezondheid van Tom? Lekker man. Ja, ja. Dus ik was even benieuwd hoe het met hem ging. Maar gaat een stuk beter en één deze week is Tom er weer bij. Dus en dan neemt hij het weer over. Ik weet het niet wat de afspraken erover zijn. Ik denk het wel, toch? Of niet? Beslist Arno, toch? Neem ik aan. Ja. Ja. Wat zou Arno belangrijk vinden in deze, denk je? Nou ja, kijk, ik vind dat deze jongen het beter doet dan Tom. Ja, maar dat moet Tom toch ook zien. Ja. Maar kijk, je moet in het belang van het programma denken. En Tom is een prima gozer om te presenteren met een lopende autocue. Die documentaires op zondag doet hij perfect. Andere tijden. Doet hij perfect, maar Tom is geen gespreksleider in een talkshow. Ik weet niet of het verstandig was om Tom op te brengen. Ik wil alleen even zeggen dat het iets beter ging met Tom. Nu gaat het weer wat minder met Tom. Dat hij er binnenkort erbij is. Ja, gelijk een analyse. Daar komt er gelijk een analyse. Ja, je bent analist of je bent het niet. Ja, dat had ik kunnen weten. Word je een beetje moe van YouTube? Download dan de app van Veronica Insight.